Met Sjoen. Ja. Dat is het thema. Dat is het thema. Nou, en betekent dan maar wat. Ja. He? Dus wie binnen, als gewoon die kwamen op dit idee en dan moet het even in de Vlaams worden. En daar is dit achter wij kwam. De liekenpikkers en de pakken en de meken die fietsen gewoon terug. Die zeggen dat hier wat in de tuin zit, dat de haven aan Pibotjes de deel zet van besmet gebied. En nog remmert er nog eens in je ogen, die schilder jongens even naar. Nou ja. Maar mijn zoon, Bartje, kijk maar waar we in de prijzen vallen, waar weet het. Als zoet maar een liter Bermer waren, dan ben ik lang bleef. Echt informatiebordje bij de lessenaar. Ja. Keske erbij. Maar bij Mitsie, want dan denk je toch ridders en prinsessen en dat soort dingen. Ja, maar dat is dat ze vallen. Ja, maar die wonen even wat over. Dat zo'n ja, dat thema zo'n wat man, maar we hebben zo'n misschien zo'n je wie krijgt nog al een prinses op de dik, maar die in de hoes gaan. Maar was hebben je weinig prinsessen hier, jongen. Dus wat mag dan beginnen? Dat mag wel wat wat oor bedenken. Als we zo'n dat wordt gaan dik, die hebben die weinig prinsessen. Toen schokt al niet meer. Ja, maar dat zag jongen. Dat zag jongen die eigenlijk nog even hinder aan uit. Dan ben we er echt hard voor, denk ik. Ja, dat klinkt vrij gezellig hier. Nou, of is toen van net. Dan hebben we nog iets wat horen. Dan mag ze niet in als je jongens wegkomt. En we gaan natuurlijk... Maar dan hebben we geen camera's. Dan hebben we geen camera's meer, hè? Niks gehuurd of te horen. Nee. Alles is helemaal zelf maken. Ja. Ja. Maar als je nou wel drank, dan komt er wel zinnig praat uit. Nou, dat weet ik niet. Hoeven we er eigenlijk af mee bij. Dat weten we zelf net, hè? Want dat kennen we net jaren. Dat ben je net van bewust. Dat ben je net van bewust. Maar als je in je poeder nuchter erin staat, dan denk je, maak je maar bij. Ja. Zo, we gaan broeder heen met haar home, maar dan is je toch wat blauw. Hè? Is het loof net op mijn wit wordt. Hier meer de man van de paardenspul, ja? Dat kerst nog wel zien, wees niet hier. Ja. Een verschil met de blauwe, hè? Ja. De prins van de kuik. De prins van de kuik, hè? Ja. Zeg je de achterlijke mek? Ja. Nou, hier had ik al Noord naar me gewoon. Ja, maar laten we dat maar nee, dat zien we maar even net. Nee. Een soortige Sunny Boy. Sunny Boy? Ja, ja, hij had vroeger Grietenboer weg. Die is handig, hè? Had een jood begeerd, die had een karre weg. Daar hoef ik net nog in te zetten. Nee, je kan praten, hè? Lola is een prachtbeest. Mijn baby. Heel levenslustig, kerngezond. Mooi, half lang, heel zijdezacht haar. Pluimstaart. Ze is zo zacht en ze ruikt verrukkelijk. En ze heeft een prachtig karakter, heel lief en ja, heel aanhankelijk. Ja, dat mis ik verschrikkelijk. Ja, het is echt mijn babytje. Het is gewoon een heel bijzondere kat, want ze is niet dood, dat weet ik zeker. En tegen 6:30, ik denk, god, waar is ze toch? Dat kan helemaal niet. Ze is steeds niet thuis geweest. Toen ben ik al gaan zoeken, want ja, nacht was ze al helemaal nooit weg geweest. En sindsdien heb ik haar nooit weer gezien. En hoe lang is dat nu geleden? Dat is nou 4 maanden geleden. Ja, ik heb ook meteen advertenties gezet. Ik heb de dierenambulance gebeld. Ik heb de dierenartsen gebeld. Ik heb flyers hier de hele buurt rondgebracht. Ik heb meteen een helderziende die ik al kende van vroeger, van een aantal jaar geleden, heb ik opgebeld en gevraagd wat hij ervan dacht. Die zag een vos. Dus ik ben de weilanden helemaal alsmaar heen en weer de sloten gekeken. Toen heb ik een bevriende astrologe gevraagd. En inmiddels heb ik er nou 2 of 3 gehad. Ze zeggen allemaal, ze leeft. Ze zit in de buurt.
op huisnummer 42 of 44. Dus ik ben ook al die huizen afgegaan. En ik heb er nog steeds niet terug. Dus het is echt een drama voor mij. Ja. Hoe meer mensen het zien, hoe beter het is. Wie weet zegt iemand van... God, mijn buurvrouw heeft ook sinds kort zo'n kat. Je weet het niet.